Hallo, welkom bij weer een gratis online gitaarles op gitaarcursus.com. In deze les, uit een serie van 20 lessen waarin je liedjes leert met maar 3 akkoorden, gaan we het volgende liedje spelen, Clementine. Bij de vorige liedjes gebruikten we de akkoorden A, D en E majeur. En dat is bij dit liedje weer precies hetzelfde zo. De akkoordwisselingen die je nodig hebt voor dit liedje zijn de volgende. Van de A naar de E en van de E weer terug naar de A, van de E majeur naar de D en van de D naar de A. Als je deze akkoordwisselingen nou nog niet zo heel goed kan, kijk dan eventjes hierboven in de index van de gitaarlessen onder het kopje akkoordwisselingen. Daar staan 2 lessen in, van bijvoorbeeld de A naar de E. En dan kan je hem ook meteen de andere kant op spelen. En hetzelfde geldt voor die andere akkoordwisseling. Als je dat geoefend hebt, de akkoorden, dan kan je met mij meegaan naar de close-up. Want dan laat ik precies zien wat je met je linkerhand moet doen. En dan zing ik in slow motion mee. Bij deze close-up laat ik je zien hoe ik met de linkerhand de akkoorden speel bij dit liedje. Voordat we dat gaan doen, moet je even weten dat de capo in het 1, 2, 3, in het vierde vakje geplaatst wordt. En daardoor kan je met deze akkoorden, bijvoorbeeld op de originele versie op YouTube, meespelen. De akkoordwisselingen die we doen zijn de volgende. De A naar de E en terug. Van de E naar de D en van de D naar de A. Oké, ik speel het eerste couplet langzaam en ik ga niet alle coupletten zingen, want eigenlijk wat er gebeurt is dat het elke keer hetzelfde weer terugkomt. Dus als je dit eenmaal kan spelen, kan je alle andere coupletten ook. In a cavern, in a canyon, excavating for a mine, lived a miner, 49er, and his daughter Clementine. Oh my darling, oh my darling Clementine. You are lost and gone forever, dreadful sorry Clementine. Dit was de close-up voor Clementine. Ik zou zeggen, veel plezier met oefenen. Vergeet niet de capo op het vierde vakje te zetten als je mee wilt spelen met de originele versie. En als je deze les helemaal onder de knie hebt, dan zie ik je graag weer terug bij een van onze andere gratis online gitaarlessen.